Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Curaçao zijn gisteren 6 nieuwe lokale besmettingen geregistreerd. Dat is het resultaat van zo'n 140 testen die zaterdag zijn afgenomen. Daarmee zijn er in totaal 32 actieve gevallen op Curaçao. 3 van de nieuwe besmettingen kunnen worden gelinkt aan eerdere besmettingen. 3 andere besmettingen kunnen niet worden gelinkt. De epidemiologische dienst doet nader onderzoek naar de nieuwe gevallen en zal mensen in de omgeving van besmette personen benaderen als het nodig is. Het Curaçao Medical Center heeft afgelopen weekend veel werk verricht nadat afgelopen vrijdag bekend werd dat er een specialist besmet was geraakt met het coronavirus. Zo is er veel tijd gestoken in het traject van de contract tracing en is er contact opgenomen met iedere patiënt en personeelslid die de afgelopen dagen direct contact heeft gehad met de specialist. Er zijn veel testen verricht en daaruit is geen enkel positief resultaat gekomen. Dat betekent dat verder niemand positief heeft getest op het coronavirus in het CMC. Vakbond voor de onderwijssector Doen heeft gisteren vergaderd met meer dan 200 werknemers van het onderwijs. Bij die vergadering is opnieuw de positie van Doen bevestigd. Doen is namelijk van mening dat alle scholen op Curaçao moeten sluiten om daarmee verdere verspreiding van het coronavirus tegen te gaan. Gisteren werd ook bekend dat de Cola de Brod school in ieder geval vandaag en morgen gesloten is, nadat bekend werd dat eind vorige week er een persoon op school is geweest die besmet was met het coronavirus. Werknemers van Casticultura hebben gisteren vergaderd bij vakbond APVO. Daarbij was ook advocaat Sheldry Osippe aanwezig. Hij vertegenwoordigt de werknemers. Zoals bekend gaat Casticultura niet door op de huidige weg en dat betekent dat veel mensen hun baan kwijt kunnen raken. Maar de wijze waarop ze worden behandeld is volgens de werknemers onwaardig. Nog slechter als een hond worden we behandeld omdat er geen duidelijkheid is en ze onder druk worden gezet, aldus de werknemers. Het College Financieel Toezicht heeft in een nieuwe rapportage aangegeven dat de collectieve sector op Curaçao een schuld van 3,1 miljard gulden heeft. Verder is te lezen dat het tekort op de Curaçaose begroting eind juni in totaal 186 miljoen gulden bedroeg. Naar verwachting zal volgens het CFT het tekort verder op kunnen lopen tot bijna 700 miljoen gulden aan het eind van het jaar. 8 Venezolanen moeten zich aanstaande vrijdag voor de rechter verantwoorden voor de moord op een landgenoot. Eerder dit jaar werd Angel Barrios Rodriguez levend begraven. 8 Venezolanen zouden betrokken zijn bij de moord. Eén van hen, Mauricio Ordonez, heeft tegen de politie alles verklaard. Hij wilde schoon schip maken en heeft de politie alle informatie gegeven over de gruwelijke moord. Op Aruba werd dit weekend gemeld dat er een 10e coronapatiënt is overleden. Op het eiland zijn meer dan 1200 actieve gevallen. Er zijn meer dan 20.000 mensen getest. Sinds maart van dit jaar zijn er op Aruba in totaal bijna 2000 besmettingen geregistreerd. 765 mensen zijn opgeknapt. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.